Ja. Ik zie van jong af je leert oorring brokken. Op een oude deel wil ik 70 jaar zien, dan vang ik dat aan. Ja, we willen vandaag een thema hebben van geld. En dat is wat we alle gelijk hebben. Wie gelijk geld? Heeft van hand op. Yes, we willen daar een beetje van dit. Sam down nog wel. Je gelijk niet geld? Come on. Dat is te jitzig, niet? Ik weet gleich niet wat ik een mens zie wat er zo vandaag van geldgeschichte reden, because die tijd heeft zo geändert. Sommige vrouwen mij manchmal, wat doen we dat vandaag met geld? En ik zeg, ik weet zelfs niet waarom het. Because we zijn rondom zo aan controle gebonden en verschiedenste natuurlijke dingen dat we meest gleich wieder kennen. Maar danach schafft er immer. En ik had het time als de christelijke geldzaken van te reden. Ik dacht, ik wil some geschichten vertalen. Vielleicht, de messages zijn vielleicht een beetje stressvol geweest of je en dat wordt, geloof ik, kunt relaxen maken. Ik heb al jaren met geld geschaft, van jong aangevangen. Mijn broer is hier, geloof ik. Ik zag hem hier. En hoe ik mal aanvang te boeren, daar hadden ze mijn broer en mij. En ik had me een schmakken kleine semi-trailer gebouwd. En wilde ihn verkaufen. Zo, wie een beetje jong handelen. Mijn broer wordt er ook aan. En dus ik verkocht hem tussen hem aan van een huis. En dan zei ik mijn broer dat ik had mijn huis uit tussen verdacht. Nou waar ik mijn huis wil. Nou, dat is al jongen krijgen. Nou was ik dom met mij. Gleich een huis kan jongen krijgen. Wel, ik had hem daarop gekauft. Hij lachte me uit. Dat bracht 2 huizen om jongen geven. En, wel, ik wist je dat, nou ja, ik wist, ik wist niet wat we doen krijgen. Maar anyway, ik bezorgde hem huis. En, maar eenmaal word ik aan, die had een grote boot. Ik dacht dat moest een mail zijn, because een mail kreeg een boot. Nou, dat deed niet. Maar sure enough, die deed maar eenmaal plakte zich den boot af. En dat ze zei, ontvangt te checken, te zijn wat het wordt meer worden. Maar eenmaal in de dag, als ik daarheen ga, dan word ik aan die huis, die heeft toch jongen gekregen. En dan kijk en zei mijn broer, een huis kan toch jongen krijgen. Zo, ik vang aan de jongen aan te talen. En weet je wat, die huis had 15 jongen. Dat hier in een zeer zelden mal, nee? Nou, het grote ding wat ik gelijk had, over het zijn had, die bleven alle leven. En ik kon die alle verkopen. Zo, dat was mijn aanvang van boeren, van de rijen met geld, ja. Zo, geld is een wichtig ding. We gebruiken het alle, we kennen niet daaronder. Zoals de wereld opgeleid is, zoals ons leven opgeleid is, we gebruiken geld. En wat doen we met dat omgaan? En mij had some ervaringen te zijn. Ik heb some bibelvers ook, we hebben veel bibelvers wat van geld reden doen. Ik wil weinig van die reden. Maar het is een wichtig ding dat we ons niet laten controleren van dat. Ik heb al jarenlang dat ik klassen ga van dat. Ik weet niet waar is het al. Ik wil hier mal dat opmerken als dat om gaan. Ik deed hem al een boek opstellen en ook een DVD merken aan dat. Dat is al na een jaar terug. En dat heeft al zeer aan dat vandaan. Oh, ik heb nu dat aanrecht. Al zeer aan dat vandaan, maar de christelijke arbeid en geld is nog helemaal niet anders als het dan weer. Ik zie een man, ik kan dus één ding op eenmaal denken. Want ik weet, ik heb van John Eilis geleerd dat we mannen zijn zo, we kunnen maar één ding op eenmaal denken. Hij zegt, hij kan niet schickelijk hebben in de gas gaan tegelijk. Hij moet een stel houden, dat is wat mij een computer opmerkt. En ik heb nog niet het rechte. Doch ik hoor het hier. Hier is het. Ik moet naar daar gaan, ja.
geldverwaltung in Mexiko 2010, dat is hoe ik erop stelde. Ja, we hebben, zoals ik al zei, dat we mijn aanvang in 1975, we hebben een stukje bevrijd. Dat is mijn rekste jaar geweest in de geldverwaltung. Dat is waar we bankrupt gingen. En daar had ik het meeste geleerd. Van daar wieder heb ik veel andere aanzichten gehad als dan. En dat me van daar nog helpen voor wat ik daar beleefd heb. En ik ging niet bloos bankrupt financially. En te die tijd werd het woord bankrupt vielleicht niet in gebruik. Maar wat ik aanword dat ik had maar eenmaal meer schuld als wanneer ik alles verchepen word, dat ik dan betalen wil gaan. En we hadden nog een schoofje gekregen van thuis. Dat land had ik gekregen van thuis. Zo ik zag dat we hadden erop geboord. En dat in 75 jaar west van Belize hier. Weet je aan het Belize? Heeft mijn hand op. Dat is zeer veel. Zo in 1975 regende het mal niet in Belize. Dat regende een paar maal beet. Maar niet zoveel dat naar Arnkof. En ik had nog wat 2 maal aangejaagd. En dat is waarom dat alle erop ging. En klein beetje vertalen van wat de jonge mensen vielleicht helpen worden. Ik weet, ik weer het jongste, dat baby, een beetje zo'n verwanderd papje. Nadat mijn dad stierf, toen ik 12 jaar was. Zo mijn bruider, die verzochte mij aan te leren. Dat weer een beetje terug. Het ging niet zeer goed. Ik weet, mijn middelste bruider, die wil mij nog maar aanleren aan een kornstab. Ik stuk uit van hem en een kornstab nemen. En hij kwam, ik kreeg me schließlich te houden. En hij nam door een knappel en deed mal durchweiden. En dan dacht hij dat weer vorig, nu wordt het schaffen weer met mij. En dan vroeg hij me, is het dan nu goed? Ik zei, nou minstens kan ik den ganzen boom nemen en brokken dem nog. En dan gaf hij op en dat is wat van mij heeft af. Dus ik geef niet zelf op. Zo zie ik ook een beetje opgewassen en over dem, mijn bruider bevrijdde zich. Ik weet over dem, die was thuis nog de mama reformer aan deed. Dan kreeg ik manchmal die zaai dat du weet niet wie geld herkomt. Du betaalst bloß alles. Mama het checkboek brukken, betaald en voor wieder. En ik dacht, ik wist goed. En dat somehow aan mij gewerkt, dat ik weer nog maar arm zijn. Dat had ik van mam, dat had ik van some van mijn bruiden gehoord, dat du weet niet wat met geld, met omgegaan. Du hast geen ervaring. En dat stemt. Dat weet ik 1975 uit. Dat ging ik kapot. En dat is waar ik veel geleerd heb. Ja? 1975, en daar vangen we fresh aan. En wonderbaar waar we weer komen deden. En zo heb ik mij geleend gekregen met geld te schaffen. Ik weet, we trokken over dem naar een andere kolonie. Daar wordt mij aangesteld als geldverwalter voor dat land wat we koffie worden. Daar wordt mij aangesteld in de credit union als leider. Daar wordt mij aangesteld als een coöperatief als leider. En daar kreeg ik de gelegenheid van jong aan te leren met geld om te gaan. En mij had het zeer veel geholpen dat ik eenmaal weer raufgeplumst. Maar alles. Zo later schickt MCC ons nogmaals weg ook weer geld met mensen zijn te schaffen, wat we niet aanom hadden. En daar ook heb ik met veel mensen te doen gehad. Zeer veel verzacht rood te geven met dat weinig wat ik wist en dat veel wat ik ervaren had, kunnen we zeggen. Alles top wat ik zei, werd het, geloof ik, zijn bij 16 coöperatiefs, waar ik ze bij was, bij reilen, melken en aanvangen. En ik geloof dat vielleicht een wat van daar nog draait. Zo ook waren veel geleerd. Coöperatiefs wat van daar vandaag gedaan doen, die gaan meestal alle kapot. Waarom? Als wens dat is niet management. En coöperatieven zijn wat van bijna uitkomen moet. Een steed van buiten aanbrengen. Ja? Dat is een aanstelling wat we hebben om te schaffen. En dat is wat geldverwalting met aan is. Zo, wat ik nu zal vertalen van mijn ding, wel, vielleicht nog andere spoors daarbij. Manchmal zeg ik, we moeten ook nog leren, erg denken, ja? Oder breed denken, zal ik zeggen. Ik weet, ik deed manchmal, als we een 5, 6 schaffen deden, dan deed ik scholen bezeken.
En dan reden we ook van rekenings. En dat interesseert me ook. Mij heeft van jonge man rekenings interessiert. En dan vroeg ik manchmal die kinderen, je 10 en 10 toeptalen door 18 jaft. En dat geloofden ze weer niet zo. Even de kleine kinderen zeiden, dat stemt je goed. 10 en 10 jaft 20, dat weten we alle. Wel, ik zei, ik kan 10 en 10 toeptalen door 18 jaft. Ja, de antwoord is 18. Zo, en dan is het andere ding, van 2 zich bevrijen, dat je hebt 1. Dat is ook nog een ding. Wel, daar hebben we nog met geld te doen. Maar er zijn veel dingen waar we maar bereid denken. Ja? Andere vrouwen, wat ik manchmal gevraagd heb, kost u 8 x 8 nemen door het 1000 jaft. En dat zijn dingen, heeft met de rekenings te doen. Roodsels, ja. En mij heeft het geholpen om bereid te denken. En zo is het veel met onze geldverwalting. Zo, genoeg van deze soort, we moeten bij gaan naar onze klas. Geldverwaltung, met geld schaffen op zo'n weg dat we als Christen kunnen in licht zijn op de wereld. Dat we dagen. En ik heb een paar engelen genomen uit de Bijbel. Matthäus kapitel 6, 19 tot 34. Ook Matthäus kapitel 24. En weet je wat, je kan wel eens nog zijn er opschrijven, maar ik zie je dat ik te luren, wat je dat ik wil bloos reden. Matthäus 24, 14 tot 30. En hier zijn 2 dingen wat in betracht komen doen van geld. Eén is dat zomelt je niet in Schatz op deze eerd. Zo dat is wat ik zei, je zijn haar, durch die tijd wat we met mensen geschaft hebben, dat we hebben veel, zoals we dat namen hier, counseling of rood geven. Met mensen te doen gehad en am Anfang deed we dat met geld, die mensen verzekerd te helpen. We hebben net beetje gedaan in Mexico, met die mensen verzekerd nap te helpen, dat die beter zullen gaan leven merken. En dan die tussenruim van niet in Schatz samelen op deze eerd. En 24. kapitel, daar redt het van trouw zijn met dem Zentner, wat God ons onvertrouwen deed. En dat tussen traag te vinden, dat is manchmal schwer. En wanneer we kijken dan im Oude Testament, daar vinden we ook veel van geld en dat is zeer klaar dat we zelf was het pot afgeven. Soms steht er reden van 10%, soms steht er zeggen we zullen nog meer geven naar de kerk. En verschillende vers vinden we daar. Wanneer we het Nieuwe Testament nemen, dan vinden we veel dollar van alles geven. En dat is meer een vers wat we hebben. Wanneer we die aanvangskerk nemen, dan, wat in Apostelgeschichte 2 van reden dat, die hebben alles verkauft en hebben dat aangedeeld als noodweer. Wanneer we van die wetvrou reden, wat Jezus daar zit neerleggen, die gaf alles neer wat ze hadden. Wanneer we van die rijke jongling hier doen, die komen naar Jezus en wil ook weten waar hij dat rijk Gottes vinden kan. En daar redt het van, zegt Jezus, vergeef alles wat je hast en geef dat de armen. Dan hast du een Schatz in Himmel. En Matthäus 19, 34 redt ook van, zamelt je niet een Schatz wat im Himmel, zamelt je een Schatz wat im Himmel wordt aanhoudt. Niet hier bloos op de eerd, zond wat er verrast of vervult. En zijn soms ziemlich echte vers, waar het zegt, China kan 2 haren dienen. Entweder du dienst Gott oder du dienst deine boererie, deine farmerie oder deine boererie, deine Geldsachen. So, wenn wir da an denken, dann sind wir so wie Brücken aus Kinder Gottes, da wo ein Weg zu finden, dass wir uns weiten mit unserer ganzen Geldverwaltung. So, wir sollen nicht sorgen über die Sache. So, ons himmlische Vater, die kümmert sich um die Fehl und so wird er auch für uns. Und einfach sage ich manchmal, wenn wir denken an die Versprechung, was Gott für uns hat, in den natürlichen Dingen, das ist nicht besser anders, als wir als Männer nicht schaffen. Er verspricht uns, wenn wir das erste Jahr um Reich Gottes trachten, dann wollen wir eten Kleider haben. Das Unterschied sagt, wir wollen Hieser haben. Aber das sagt auch noch, wenn wir ehrlich sind, alles wegzugeben,
dan wordt hij aan zich ook 100-vältig teruggeven. Zo hier zijn vele vragen waarom ik daarvan red als dat je hebt alles vrouwen. Waar waren we vorig met dat? Zo, dat is voor mij ook een opgave om te denken, waar doen we met geld omgaan? Wanneer zullen we nemen en geven? En wanneer zullen we niet geven? Zo waren ervaringen waar ik mee leefd heb. We hebben meest 5 jaar voor MCC geschaft. En wie voor de arme liederamen brachten de kleding, brachten de eten. Wie voor naar de accounts en brachten daar geld aan, dat de mensen zullen eten kennen. En we deden ook andere dingen, ten bijvoorbeeld akkerien met helpen, dat ze zullen kunnen leven maken. En ook meest 5 jaar schaffen, dan zag ik maar eenmaal dat de lied wat we voor de geld geven, die werden nog 5 jaar karakterslag af als verder. So, dat maakt me moedeloos met een mens plus geld geven. Dat is niet de antwoord van deze dag, zoals we leven doen, dat we een mens plus geld geven doen. Zo, en dan draaien we dat om, dan voeren we nog een beetje, en dat voeren we een andere weg waar we schaffen deden. Daar deden we geld leen. En geld heeft een wert, zo we rekenen wat wert voor de, ten bijvoorbeeld de procent aan het geld wat we aan het houden. En daar had ik klaarheid dat geld zal terugkomen kunnen en dat zal met een verdienst terugkomen. Zo de woorden van Breida tolde de geld nemen. En dan deden we uitleen. En we deden een wet overstellen wat er wordt nog zijn, dat er nog gecheckt wordt. En we deden ook dat verchepen voor de jaren. En dan deelden we dat aan. Dat kreeg, die werden geld aan stuk, kreeg een wasse procent. En die werden schaffen, die kreeg een wasse procent. En ik had de regel dat die werden geld aan stuk zal niemals meer krijgen als die werden schaft. En wanneer die werden schaft niet kunnen dat merken, wat dat geld kosten werden, dan hield we op met dem helpen. Die zal kunnen meer merken als dat. Ten bijvoorbeeld 10%. Wanneer het geld 10% wird weer, dan zal die firma ook 10% verdienst hebben. Wanneer die niet had, dan deed ik hem niet waar alleen, want die zal kunnen dat merken. Hoe nam ik dat her van verschillende dingen wat ik beleefd had aan de boerderie? Dat 20% in de gewone boerderie en de akkerie, besonders de rijnsakkeren, dat zal goed kunnen te merken. Zoveel zo'n ding. Daar heb ik ervaringen gemerkt wat mij zo zag, hoe ik veel meer zijn bezag als een mens plus geld geven. En dit is ook wat ik beleefd heb met mensen schaffen over voeders, ouderen. Dat is wat ik de ouderen wel moet bespreken. Dat je niet dingen leren dat something kopen dat kost wordt. Ik heb vele lied bij ons gehad wat rijke ouderen gehad hadden en die werden bankrupt. Veelmaal die ouderen wat er dingen zoveel met helpen doen, die dingen die merken dat niet. En hier zei ik wat. Ik zei maar dan doen we die niet van ons gestopt helpen. En dat is vielleicht een groot geluk dat we hebben geschaft met mensen ver aanzichtingen van thuis gingen. Maar dat we mij eenmaal zeer klaar dat aanzichtingen wil we niet klampers geld geven. Want die van thuis gingen, die zullen die stoppen alle leren. En dat is wat ik wichtig zei. En dat komt een veel dingen aan. Dat vangt niet bloos daar aan waar die van thuis komen. Dat vangt al van klein aan. En ik wil je veel geschichten vertellen wat ik beleefd heb en deze ding krijg wat mij zeer weer verlaten. Dat heb ik niet geleerd, niet anders als wat anderen mij gezegd hebben, wat zij geleerd hebben, krijg ik van de geldverwaltung. En ik had het al manchmal gehad, wanneer ik dan een klas had aan dit, en besonders einerlei, wat ik nog hier ook nog erklären, dat we een rekening houden van waar we geld verbruiken. En ik had laatst een klein beetje dat we mal een plan maken om familieleven te hebben.
Nicht bloß durchleben, wel einmal noch mal, dort wirklich mal daunen, dort wir unsere Zeit anplanen daunen, dort wir noch Zeit haben für die Kinder, dort wir uns Männer noch Zeit für die Früh, noch Zeit für die Kirche und auch noch Zeit zum Geld verdienen, dort wir leben können. Und dort brauchen wir einen Plan haben. Dort müssen wir weiter, was wir tun, wenn wir bloß keinen Plan haben und wir schaffen bloß 16 Stunden Tag und wir haben nicht Zeit, um die Familie zu lehren, mit das Geld umzugehen, dann haben wir niemals noch verdienen. Dann liegt das never an. So ist es krank, wenn wir versuchen, mit Geld zu schaffen und wir haben keinen Plan dabei, keine Rechnung, passen uns ab. Und so ist es von der ersten Tag als mit Kreditkarte. Dort ist wichtig, dort wir abpassen, wenn es, ich weiß nicht, wie jemand das geht, aber ich brauche auch eine Kreditkarte. Und mir ist das wunderlich, dass wenn ich die Kreditkarte brauche, ich würde sagen, 90% von der Zeit, wenn ich den Bild kriege, das betalen will, das snap ich nicht, als ich dachte, das würde sein. So, das ist so einfach, dass wir Plastik da holen und keine Rechnung führen, du weißt nicht von, wie viel du gebraucht hast. So, da ist es nötig, dass wir abpassen und was wir tun mit dort. Und dann, so ich sage, dass wir unsere Kinder dort lehren tun, dort kostet was. Und ich will dir ein paar Geschichten vertellen. Eine Frau, die vertelt mir Lothar, sie wird taub auch in unserer Klasse. Und sie werden sich einig geworden, sie mit ihrem Mann, sie hatten 3 Mädels, ich weiß nicht, was der alle kriegt wir, die jüngste kann, wenn sie reden, dort weiß ich. Und sie werden sich einig geworden, sie würden ein Budget merken. Budget meint einen Plan merken, wo wir Geld verbrauchen. Und besonders für so ein Lied, was da bloß ausschaffen, ist das nötig. Und ich habe ihm Rot gegeben, sie sollen ein Budget merken, kriegen, was sie alle brauchen tun, zum Leben, zum Eten, zum Gas, zum all diese Dinge. Und dann gab ich die Idee, und dann kann ich noch ein Budget merken für die Kinder. Zum Beispiel $20 im Monat, oder 50, oder 10, was immer ihr wollen, macht einen Plan, das ist für die Kinder. Das können sie verbrauchen. Ladet seine Ice Cream kaufen, oder Papitas kaufen, das in Mexiko sei, Chips kaufen. Was immer die Kinder jankert, Candy kaufen. Dort sie eine Soul haben. Und mir wird das interessant. Diese Frau, die vertelt mir Lothar, sie werden sich dort einig geworden. Sie hat am Dash mit dem Jaltestub gesessen, bereit, wo sie dort wollen. Sie werden sich einig geworden, sure, wie war das, was wir verdient haben. Das kann ich brauchen. Die wussten, wie viel Dad verdient. Die wussten, was sie brauchten zum Eten, was sie brauchten zum Gas und all diese Dinge. Haben sie Schmack all abgeschrieben, ging das durch mit ihnen. Nu vertellen sie dann, wir sind und gefahren shoppen im Stuhl. Sie hat immer so gehört, dass wenn sie in dem Stuhl fuhren, dann kreeg de Mjaltjes dat een Sarah en een lusje papitas. So nu bij hem stoel voeren is de jongste Mjaltje, zegt daar, oh, van de oudschrijver waren Sarah en papitas bij hem stoel. Dan zegt de oudste Mjal, no, we hadden je laatste meeting. En daarbij reden we, en dat weer $20 was. Zij wilden die $20 nu houden om een bicycle te kopen. Ze brukten bloos 3 maanden, dan kunnen ze een fijne second-hand bicycle kopen. So dat is wat ze wilden. Nu zegt de oudste Mjal tot de jongere, nu wil we niet papitas en Sarah, because dan hebben we niet een bicycle gehad 3 maanden. En deze mom, die zat ver en voort en Mjaltje zei een meeting. En schließlich dann so aufsat und im Stuhl angehen, dann sagt das junge Mjaltjes, Mom, von der brauchst du keine Papitas und Sarah für uns. Wie will das Geld holt der Bicycle? So diese Mjaltjes, die leren wat. So sehen ein anderer Mann, wie mehr so eine Geschichte steht. Dort wir bei einer Kolonie, wo der Vorsteher mir mal früh nach der Klasse geben, 5 Jahre lang, da traf ich ihn. Und ich hatte auf der Klasse und zum Anfang eine einfache Sache. Ich sagte dir, da werden schon Jungs, meistens junge Jungs, die da zu der Klasse kommen. Sag ich dir, wenn je diese Klasse war, fall je wat je in das Geld niemals alle waren. Und da lachte er, die lachte blödeslos, das sind vergeben. Nu vertelde das vor mir, dann ist der Jungs wieder in Hüsse gekommen, die erste Tag, dann vertelde ich das zu der Schwester und zu der Mom, dort, nu habe ich eine Klasse, wenn wir da sind, das ist für 8 Jahre, und dann waren das Geld niemals mehr alle waren. En die hadden krijg zo luid gelacht als de jongens hadden. Aber dan ze Klasse durch weer, dan hadden ze een zins te hem gezegd, nu zetten we ons een dashdoel, nu willen we opschrijven waar we willen geld verbruiken.
En hij had zo gedacht, nou ja, we willen die Klasse hebben, niet groot zo kort am dag, waar we niet voor alles omdraaien. Maar deze jonge jongens, die hadden gezegd, dit is wat we niet doen. Dat we niet weten wie worden. We schrijven op, wie weten hoeveel melkcheck we krijgen, wie weten hoeveel gas we gebruiken, wie hoeveel fouten we gebruiken, dat we alle opschrijven, en we worden rekening vieren. En hij vertelde me dat. Maar wat hij aanvangt met vertellen, dat is wat mij interessant was. Ik vroeg hem bloos als ik veel mal dood, dan zit je mal 5 jaar niet getroffen had. Ik vroeg, wat heb je gedaan? Dan zegt hij, goed. Nou, wat heb je op een kolonie? Oh, nou, bij ons sterk goed, het geld wat niemand zal. Ik zei, dat heeft zich niet nog meer niet. Nou, zegt hij dat niet, maar dat is bij ons staat. Nou, vroeg ik, wat je het ver? Nou, wij zijn dus in FUP. Hij had een boek, en ik had al een agendaboek gegeven, om aanschrijven, ja. Nou, vertelde hij deze gans hier, zeg. En mij werd het interessant. Hij zei ook, zij hadden met de tjinget hoop. Daar genomen, budget gemaakt, een plan gemaakt. En hij heeft niet veel verteld, maar hij zei, zoveel klaar had de tjinget dat je had, dat ze hadden al een paar maal moest, van vrijdag tot maandag, wat ze melkcheck kregen, cornflakes ohne suiker eten. Wenn ze suiker wie alle was, en de tjinget had gezegd, we worden niet ver maandag suiker eten. Zo, daar winnen, het zich ook, maar dat wat uit van de tjinget leren aan dat. En dat is wat ik jullie voor moet merken. We vingen zoveel mensen van doen. En onze counselingarbeid, wat we doen, meest immer als deze geldzaken bijna. Dat is oneenigheid in de familie. Dat is oneenigheid tussen man en vrouw. Ik had maar een paar lieden die weer bij ons. En die man die zegt ook, ik kan bloos allmählich zoveel verdienen als mijn vrouw verkost. Die vrouw zat dan hard. Wel, ik zei, wanneer dat je in trouble is, dat je wel leicht lezen. Nou, wat dat? Nou, schrijf mal op. Ik zei tegen de vrouw, wanneer je shoppen is, dan hou die zadelstop, schrijf die op, waar het is, dan kost die man correct wijzen wat je brukt. En zij zei dat. Die man geeft haar dat geld. Wanneer het check kwam, zij moest dat voor de cash in de bank, en dan had zij dat cash. En dan is de man zegt, en nou ja, en dan verbruikt ze dat erin al, en ik kan niemand nog verdienen. Ja, zei ze, weet je wat 5 weken meer weg weer? Dan vroeg ze mij nog 1000 pijzen. En ik gaf die idee. En weet je wat de eerste deed? Die vroeg ze nog 500 pijzen en ik gaf die idee. Waar zijn die gebleven? Nou, zoveel hast du mij niemand gegeven. En dan geeft het ver mee in je strijd, wat ze zag. Dan zegt ze te mij, dit krijgt ze het schoft. Mijn man bruikt veel meer geld. Die brengt maar 2000 pijzen de werk naar huis. En 1000 pijzen naar mijn laatste uit. En 500 nu. En ik blijf nog met 500 voor de ganze familie. Zo is het zo einfach. Dat maar opschrijven. Maar een plan maken wat we bruggen doen. Zo besonders voor uitschaffen rood ik dat toe. En weet je, ja, we zeer veel troubles met verbeen. Niet bloos dat. We vingen zoveel mensen van die hebben schuld aan einander. Einer zegt dat Jana is mij schuldig. Dan kan ik mijn schuld niet betalen. En ik heb dat gedaan. Ik doe dat niet zo veel mal, maar ik deed dat mal nog doen. Dus einer zegt, hij kan niet betalen. Jana is hem zoveel geld schuldig, en hij allemaal betaald. Dan word ik kunnen betalen. Zo, ik ben bekend met de anderen. Dat weet ik niet zo jaren terug. En dan traf ik dus anderen en dan vroeg ik, wat is het dan met? Jana, die is naar mij komen naar rood en die kan niet schuld betalen, wenn du betalst hem niet. Ah, ja, zegt hij, ik weet goed van wat je redt. Hij zei, weet je wat? Jana is bij Janem schuldig en die is bij de nächsten schuldig en ik wist dat en Jan is mijn schwager, zo ik bracht dem dat geld en er staat diesem, wenn hij bij Janem dat schuldig. Alright, dan moest ik doorgaan gaan. So ik ging de 4 mensen rond en vond me uit waar de zaak stond, ja. En weet je, dat is wat we veel vingen. En opgeschreven weer niks. Kunnen niks nog opgeschreven het kunnen. So, dan zijn ze eruit om durchreden, ja. Maar dat is schwierig durchreden, want dat heb ik al gevangen, wanneer einer dem nächsten schuldig, wanneer ik die schuldig zie, dan geloof ik kan niet opgeschreven, maar ik geloof dat weer $500 en Jana gelooft dat weer 1000. Waarom? Mensen weer zaten aan $1 en mij weer dat 500 en aan weer dat 1000.
en dan moeten we daar compromise, ja, uitklikken. Nou, kijk, ik word aan de half afloten die des, dan doen we dat ongeveer verrekenen. Maar ik wil bloos niet waar met die deal, en wens ik verspeel geld met die. So dit is een ding wat in eeuwen heet. Companies, grote fabrieken. We hadden in Mexico al jaren terug, dan we 50 schaffen deden. Dan willen we dan maar aanvangen met een cotton gin te schaffen. En mokerij daarop alle top een opstellen. En dat schafft niet. We gaven niet eindigheid daartoe. Maar een kolonie, die stellen de gin op. En daar werd ik bij de reilen merken. En die registreren laten. Lang later, al 30 jaar, is die kapot. So nu vroeg ze mij, en ik had lang vergeten, maar nu vroeg ze mij toen damals daar zijn, waren zo'n ding, wat een zaak waar niet mannen zijn, ja. Wel de klas naar gaven, dat we gingen het loslaten en mannen waren. Die hadden niet rekening gehouden. Die hadden grootzinnig veel schuld, wat ze onmiddellijk betalen kunnen. De banken moeten er toe. En dat weer een grote company van, ik geloof, $120 miljoen werd. En dat ging niet terug. Zo, dan werd ik nieuwsgierig, hoe hij die ordeningen, en ik reed met hem leider. Dan zegt hij weet je, heeft ze ordeningen ha? Ik zei, zeg je, ja. Je hebt niet kunt anders registreren, als je moet weer constitutions hebben, wat je in escritura hebt, ja, zo is dat, wat opgeschreven is. Ik zei, wanneer je niet kan en leef dit ding terughandelen, dan moeten we daar nog gaan. En nu dat wat opgeschreven is, en recht in staan. Zo hij zegt, ik weet niet dat dat is. Nou, dan moet je vingen. Nou, hij wil ook man kan met heel later aangekomen. En dan vond hij dat schließlich uit. En dan zegt hij, ja, dat is een man wat erst nog steeds getrokken. Die is dat. Zo, hoe heeft hij die? En wordt hem gevonden. En schließlich vangen ze die. Maakt die papieren. En dan werden die eenden, maar die wat ongeschreven kunnen, die werden weer maar einer allemaal door, de andere werden alle weggetrokken. En dat hadden ze niemals niet gemerkt. Die hadden bloos in Mexico van poder gemerkt van mensen, immer wieder en wieder, en die kunnen dat alle handelen. Zo, en de regelen wat ze daar hadden, die wisten ze ook weg. Die hadden ze niemals gebruikt. En dit is wat in eeuwen zijn dat we aantru, ik naam dat aantru met dat wat God ons aanvertrouwd heeft. En daar is hoe oneindigheid komen dat. Zo, nog een klein beetje meer aan deze verschiedenste dingen. Wat is de trouble van jou? Nou, ik heb nu veel gereed van troubles, van niet opschrijven, niet ording houden, maar waarover kunnen doen? Ik wil gleich een klein beetje dollar am Jessel genannt te gaan en krijgen deze geldverwalting. Wat is dien ziel? Waarom moet we opschrijven of waarom bruk we niet? Wanneer ik deze vers neem, wat ik hier van reed, dat niemand redt veel dollar van alles loslaten. En we zullen ons schutz niet daarbij hebben. Dan neem ik dat van mij zo en je kan me uitbeteren, maar mijn erklärung over dit is dat we klaarmaken. Alles weggeven, alles God ergeven. En dan terug met dat verwalten. Dat ik de geldverwalting krijg zo behandeld als ik de go wat hij me in Jessel heeft behandeld. En we horen hier een message zo eigenlijk van dat ze niet ik wat reden dat is Jezus wat durch ons reden dat. En dat we dezelfde aanstelling dit nemen in de geldverwalting. Dat ze niet ik wat dat property en waar ik even verantwoordelijk zie. Dat is God ziet en ik wil terug met dat schaffen. En hoe kan ik terug met dat schaffen? Dat is op zo'n weg dat ik klaar merk dat ieder dollar wat ik bruk, den bruk ik zo dat een andere mens zal een zegen krijgen van en God het krijgen. Dan kan die gezegend worden, nog zo zeggen. Dan is meer dan als du een miljonair bent, of als du een uitschaffer bent, wat op meest niet aanreikt, waar je ieder dollar op zo'n weg brukt, dat je klaar merkt, du bent een andere mens te zijn en God wat het krijgen. En dit komt dan veel dingen aan.
Wanneer we ons wel een motorcycle kopen, of wel een four-wheeler kopen, of een motorboot kopen, dat we klaarmaken. Dat motorboot wat ik kopen wil, dat wil ik op dem weg doen, dat ik ganz klaar heb, mensen rondom worden God loven door dat motorboot wat ik koop. En zo zei ik te jongens, wanneer die cowboyboots kopen, of wanneer zich zo'n bakkel kopen staat, ik zie nog te gaan, maak plus klaar dat je weet dat worden mensen God loven van die bakkel wat je has. En dat zei ik te vroeg. Wanneer die zich kopen, een kleid kopen, dat die klaar maken, ze kopen zich zo'n kleid waar met zich God zijn tempel worden aantrekken. En die mensen worden God loven. Dan zijn we niet in de gevaar over al deze jietje, wat zeg dat nou, habgier en groot doen met veel geld hebben, of ding doen voor hobby en voor schijn. Wel, ik heb niet voor schijn doen, sure we kan, het zal schijn doen. Wanneer ik wat kan doen, en ik kan geld aansteken waar mensen God loven, dat zal ons schijn doen. Dat krijgt de eer, en dat is wat we willen doen. En aan dem dag, dan moet we, na je feier weer, wat ik wil je gleich met te geven, dat je die alle klaar hebt, wil je die brokken. En ik nam dat eerste jankeren, ja. En manchen van ons, van wie irgendwo wie mannen, ja. Naar de 40-dealer voeren, en we zijn er daar waren niet het 40 en niet het shape, sure ons we jankeren dat te zijn en dat te proeven en kijken waar het voor alles voor extra's nu aanhoudt. Dat is nog aardig, dat jankeren, dat bruk weer of God ons geeft dat we een verlangen hebben verwaarts te komen. Maar dan bruk we dat nächste woord, en dat is veel aan staat. Well, sure we zijn gewoon met dat voort. Ik zei, manchmal zei we sogar zo stit, want de nobels ik heb niet het 40 gekauft, dan vraag ik met mijn van half een bullet dat. Dat wordt eerst gleich hebben, wenn ik had het nieuwste, dat voert het makkelijkste, het gladste, maar wenn de anderen niet het hebben, nu fehlt me ook eind. So dat is aan ons. Dat is mans natuur. Oh nee, jongens natuur, niet 18-jarige jongens. Die gleichen dat. We zijn al klikken en beter, maar weet je wat? Nee. We hadden hetzelfde ding. Vielleicht een andere motor, maar we hadden hetzelfde ding aan Sianka tot. Fehlt ons dat? Wel, ik heb manchmal dat bijspel gebruikt, wanneer ik ben Jantit ons wie farmer in Campeche, en kocht een paar nieuwe John Deere tractors, en vandaan hebben we een gas wat ik dan Campeche voor, dan had ik allemaal dezelfde danken. Ik kijk dan naar de John Deere's, dan weer dan een fresher tractor. Die hadden een loader, die hadden een cab, en dat weer een ander schier. En dan had ik ongeveer deze 5 weer, eind weer, sure me aangetem. En ik leid me met aan wat over, als ik wilde veilen, want ik aan verhaast maar niet een tractor naar huis kwam. Dat wil me goed gaan. Dan fehlt een stem nog, wens we haar nog tractor staan. Dat nächste, kan ik dat? Dat wordt vielleicht gaan. Die borgen dat. En het laatste wil ik dat. Zo 5 weer. Jankert hij dat? Fehlt hij dat? Kost hij dat? West hij dat? En dan moeten we entscheidungen maken. En dan op deze 5 weer klaarmaken, dat wanneer ik dat wil, dat ik klaar heb, dat is niet voor mijn janker, dat is something wat andere mensen wat maken God loven. En dan zijn we ziemlich safe voor iets. Zie ik volkomen aan? No. Best u? Ik geloof niet. Maar dat is een ding wat we practicen kunnen. En dat is een geldverwalting. Zo wijsheid komt hier aan. Wat als het alleen gaat? Zo is het met schuld merken, ja? Ik heb niet tijd om hier alles over te gaan. Ik heb een 3-stunde message aan dit. Maar wat doen we schuld merken? Waarom maakst du schuld? Wat is de oorzaak? En wat dat schuld? Wel, wanneer we de Bijbel nemen, er was niet veel zenuwen vinger aan schuld. En er was ook niet veel zenuwen vinger aan interest nemen. Maar vandaar zei ik, schaf je anders. Vandaar vandaag de jonge mensen aanvangen te schaffen ohne somewheres een huis en payments merken en een 40 payments schepen als aanmerkelijk. Zo wat over dat aan. Zo we waren brok wie een klaarheid dat we wijsheid brokken aan wat we schuld merken. En hier geloof ik is counsel go daaruit. En hier is geloof ik waar we zullen onze jongens
methelpen moet roodgeven, wo zij kunnen ontvangen. En dan gleich ik immer te zeggen, dan had wij 3 garanties. Wat meint dat? Een garantie is voor de jongen, die willen 40 schepen dat ik kan te arbeid voeren, dat is zijn arbeid. Dat is een garantie, ik kan payments maken. De andere garantie kan de papa zijn en zeggen, weet je wat, dan doe niet kost payments maken, dan wil ik die helpen. En de andere garantie is het 40. So dan zijn er 3 garanties wat je hebt voor de schuld wat je hebt. Dat is plus niet je dag, joh. En dem waar ik weet waarom gaan, zo en de vader, ouder, oder een onkel zijn, of een andere vriend, die überneemt zich dat, dan is die ook verantwoordelijk tollings te maken, wanneer die niet kan. En die is ook verantwoordelijk tollings te maken, wanneer jana niet deed. Dat moet wie klaar als vaders, dat wanneer we onze jongens of ons vriend helpen doen, dat we ook voor goed zijn, dat is jährlich. Dat is wat veel trouble je hebt. Had je al veel met je dealt, met mensen die dan komen en zeggen, jo, ik zei hem dat je kunt liegen, niet om dat betalen. Zo wanneer je zegt om dat liegen, dat meint du best wellig om dat te doen. Zo, en dan komt het nächste in betracht, wanneer we komt en wel geld liegen van die, dat je dan ook eerst uitvingt als dem dat werkelijk veelt. Vielleicht jankert dem dat bloos. Wanneer we plus jankert en heel veel onderwijs ook al wat hem jankert, dan brengt de mens bloos wieder am eigenlijk aan. So, dan komt dat in betracht en zegt es man, nou, wenn du was, weil es manchmal gesagt wordt, nog was weet hoeveel onjebacks ik ha en hoeveel haar ik afsnijden laat, dan lieg ik niet bij die geld. Goed, wenn die dat niet goed is, die vrouw wat die gesteld wordt, dan fehlt die ook niet geld. De andere ziet, wanneer we wel verantwoordelijk zijn, dan zullen we weten wo die mens staat. Vielleicht nicht in so einer Einzelheiten an, aber wie moeten weten, wann wir das Geld, was Gott mir, das ist meint, das Gott mir anvertraut, der hat mir gesehen mit dat ich das auf so eine Weise verbrochen, wo ich ein anderer Mensch heranbringen, dass Gott geloofd wird worden. Und das kommt dann all diese Lehrerie. Ich glaube, dann habe ich taubstunden, mithelfen. Da sei ich große Sehnungen, wo das ist, das gedaan wird. Das Gott sehnen. So, nu werden we zum Schluss nog een klein beetje naar de rekening gaan. Ik ga hier bloß om je een idee geven. Dit is een budget, een kostenbudget, wat ik wel wijzen. De meeste van jullie schaffen met computers, die doen dat vanzelf. Maar wie haalt jaren met dit geschaft? Ik op onze vorm, met onze kindertop, en ik leg dat. Mir ist das sehr makkelijk geweest, die tijd wat we nog vormen deden hier met onze kindertop en wie we daar op mission waren. En ik durf plus mijn schweerzijn phonen of zijn phonen, hey, was du mir mal een budget checken, wat is dat is een plan voor het komende jaar. Dan checkte mij dat, dan kon ik zien wat het ziel was. Dat meint niet dat we nul weten wat nächstes jaar krijgt passeren wordt, maar wanneer we van 10 jaar een budget hebben, dan gaan we checken wat dat ongeveer. Dit is een budget alle van uitschaffen, kunnen we zeggen. Ja? Ik heb hier zolen, die kunnen niet stemmen van der oder der niet. Maar zum Beispiel, wenn we hier kijken naar een budget, de idee wat ik gebruiken doe is erklären, hoe we dit doen. Ja? Boven zei ik heb die 12 kolom boek, oder een computer. Ik gebruik een computer, dat is einfacher. En doe die zaken opschrijven wat je hebt. Ja? So die budget, we hebben gezegd, dat is $3.000 de maand wat de brokken kost, wat vandaag hier vielleicht, weet niet wat je verdienen nu, 5.000. De maand er 6.000. So wanneer het 3.000 is, dan doen we dat aandelen voor eten 500 en voor huiszaken 300, voor hydro 200, voor phone 100, voor gas 500, voor repairs 300, voor foda, whatever dat is, voor heine 100 korten, nog 100 en dan aan een spaarkasse 1000. En ik wil zeggen, dat zal onbedingt nog de kerk bij zijn, hoeveel donation je geeft wordt, dat je een plan had of je het wat neemt. En dan schrijf je dat op en dan weet je wat je gebruikt hebt. Hier is de eerste maand, in januari krijg ik zo gebruikt. En in februari weet je, de meeste mensen wat ik zei, wat dit gebruiken doen, die gaan eraf met de kosten. Waarom gaan ze eraf met de kosten, wenn ze worden aan wat ze doen? En een man vertelde me, dan zij dit gedaan had, dan had hij aangezien wat van God man heeft.
Hij zei, hij was een fenomen geweest. Hij had de vrouw had drak, ze hadden 5 schoolkinderen. En de vrouw deed eten uitmelken voor de kinderen, vrijstuk melken, s'morgens. En hij stond ook op en dan zei hij, dat weet je, voor mij bruikt niet eten melken. Ik voor een job voor en dat is het restaurant dichtbij, ik wil een restaurant voor eten, bruikt voor mij niet eten melken. Zo hij was zeer fan te zijn vrouw. Nu dan hij eerst rekening voor deed. Nu wordt hij aan, hij bruikt een beetje meer geld im restaurant als de ganze familie bruikt hem eten. Zo nu zei hij, nu weer de ene stop hij gestopt. Nu maakt hij dat eten uit voor de kinderen en zich. Nu durft hij voor dat niet meer doen. En nu hielden ze een zoveel geld over. Zodat kunnen ze een spaarkasse in doen. En dat is wat we zijn en wat passeert. En hier hebben we zo'n columns maken wie willen. Een restaurant, een papitas, een Sarah. Een man die zei mij, hij had zo gehad, je had maar schmecken. Wenn ze weer aangeworden hoeveel geld hij bruikt om schmecken. Dan had hij gezien ook dat hij als een provider bruikt meer geld om schmecken als de familie bruikt om eten. Dan denkt hij zo nu wat je op hier met schmecken. Nou ja, maar mens, mij fehlt die sigaar. En dan gaat hij waar, zegt hij, ik denk niet aanschrijven hoor. En wanneer ik daar aanschrijven, dan wordt de familie dat zijn. En wens we weer ons alle op einig wat we bruiken worden, dan weer de sigaret ook aangeschreven. Zo. De eerste dag had hij zeer gechampt. Hij weer bij de sigaret gestaan en had je gerabbeld en gechampt. Wat wil ik doen? Somehow wil ik die betonen, omdat hij er weer aan worden. Dat is wat hij zich gedacht had. We hadden geen waar gevangen. Wenn van hij aanvangt te leen, waarom worden die anderen niet ook? Zo de eerste dag had hij niet sigaret gekocht. En de tweede had hij nog waar gestaan en gerabbeld. Maar nu werd het al even een jaar en hij had nog geen sigaret gekocht. Zo, dit is niet plus met sigaretten staat. Dat is niet mijn ding. Want we moeten checken dan wat verjaart. En waar is mij dat wichtig, dat we niet maar eenmaal dit de hoofdzaak merken, dat we klaar hebben, dat ons budget is bloos een rechtsnuur, en bloos een moot waar we nog gaan en waar we ons aanhouden verzekeren, maar op een rechte weg. Nächste ding is een savings account. Dat is wichtig dat we als mannen wat eruit hebben van noodval. Dit is wat ik allemaal moet toespreken. Dat een savings account merken. En die savings account bruikt niet unbedingt een bank zijn, maar somewhere waar je dat aansteken wat available is. Wat er irgendwanneer bruiken kost. En somewhere investor of something waar het vielleicht ook nog wat trouwen dat. Op een savings account. Wel, wat van savings account? Sommige vrouwen willen lang waar we een savings account aantonen. Wel, ik zei, zolang als het kost. En wanneer dat allebei knap raakt, dan verzekert winst 3 maanden. Ten bijvoorbeeld, de bruikt $3.000 de maand. Dan verzekert die savings account met $9.000 te krijgen, dat die 3 maanden voorop is. Dan kost je voordien maar eenmaal dat wat uit te nemen, naar de nou waar het terugtolen. Maar dat we klaar merken, we doen een savings account hebben. Dat is wijsheid. En even dat ganze, waar we klaar hebben, dat we maken ons hier niet in shots. We kunnen maar eenmaal jitzig worden im savings account, wel den bloos buien en buien en buien. En de familie moet lijden. Die doen niet meer God loven. Die vangen aan te grunzen, dat is niet geld, hier is niet eten, we kunnen niet medicijn kopen, we kunnen niet dokteren. En hier is een fijne savings account. Zo, dat is niet bloos eenzijdig wat de teufel ons verziekt te proeven, dat alle weg. Dat we dat klaar hebben. We willen zijn leven vieren. En weet je, het nächste wil ik nog van reden, dat zijn mensen, wat er moeten weldig zijn om nemen. Die kunnen niet erleven meer. Die zijn krank, die kunnen niet schaffen. Maar die hebben een grote familie en die zijn omstandigheden waar ze dokteren moeten. Dan moeten we zo'n mensen ook nog moeten spreken. Check hem maar. We alle willen produceren en geven, maar er moet ook nog weer nemen. Anders help je ons leven niet. Zo die ziet het ook nog. Dat ik mensen maar eenmaal nog moeten spreken. Die best in die leeuw, check maar, samen die geven, immer nog schouw van de kast na. Die zijn het zo klaar geleerd worden, die moeten in de kast leggen, zo 10% jet in de kast na. Dat hebben veel mensen geleerd. Dat is Gottes woord en dat hou ik.
En weet je wat? Dus daar alleen 10% in de kosten aan en kunnen niet zelfs leven. Zo, dan maar eenmaal zeg ik, waar vangst du niet bent, dat is alles weggeven, jo. En wanneer du niet kannst, dan geef je niet tijd aan. En wanneer du krank bent, dan neem dat dankbaar aan. Du bent krank, du kannst niet schaffen, wie brücken aan zo'n ander. So, dat is zo'n staat ook wat we moeten klaarmaken, dat we ook nog nemen doen. En niet bloos einmal geven. En wel ik zijn het toen nemen. Zo, nog een beeld wat ik hier heb. Zum Schluss, dat we checken doen. Hier heb ik dat. Ons ganze leven, dat we dat bechecken doen en vier delen. We kunnen veel meer delen maken, maar wat voor ons wichtig is, en dit is een plan maken, niet bloos in hoeveel geld we brücken, wil we verdienen, maar dat we ook een plan hebben aan onze geldmerkerie, wanneer we het zo aanwenden, boerderie, dat we een plan hebben, dat we tijd hebben voor de familie. Dat moet tijd zijn voor de familie. En zo ook in de omgeving en ook het gestelje en de geldzaken. En ik meen niet dat we nu maar de 25% tijd nemen om beden en 25% niet tijd nemen om schaffen, maar dit raad moet rond zijn. Want u was bloos geld melken willen, dan wordt die raad stukker met de familie, ook met de omgeving. Du brauchst checken, wo is onze omgeving. Zum Beispiel, en wat van de omgeving. En dat zijn we vele steden, dat de rijken, die tekenen zo zeer uit, en de armen tekenen ook zeer uit. En dat geeft een eenzaamheid dazwischen. Ik had mal een wat miljoenen dollar aan, het is meermaal miljoenen meneer weer. Die kwam naar eens en zei, hij voelt zich ganz alleen verloren. Keiner kan maar aan met veel. En dan weer een andere kerk waar hij te heren deed. En hij had alle, jeder aan die kerk had een klampes geld geliet. En hij schafte de meest alles aan. En hij bleef eenzaam staan. Waarom? Want hij weer alleen veel rijker als al die anderen. So wat passiert daar? Daar heb ik een probleem met werkelijk geloven dat die mens zijn leven viert, waar de andere God loven deed. En dat weer waarom hij alleen veilig deed, want dat geld ging alle aan. Alle verdienst, wat hij verdiende. Die kunnen groots eten, maar dat eeuwige ging nog aan. En hij boert bloos maar dollar en dollar. So hier brauchen wir noch te checken, wo die omgeving is. So is het met irgendwas, niet? Wat van een culture zijn we? Ik weet, Paulus die zegt, hij stelt zich neer en die leert wat hij wensen willen. En dat is wat we ook brauchen in natuurlijk te denken. Dat we meer en weniger ons overeentraten, dat die verscheidenheid niet te groot wordt. Dat is een ding wat mij manchmal zo zit hier in Canada, is dat niet zo'n groot probleem. Hier kost het niet zijn, die voeren alle niet voort, die en verrückt zijn. Aber vielleicht fährt der Recker, er hat noch ein Billard fort, ich weiß nicht. Aber das ist hier nicht so ein großer Unterschied, das dort wieder am Sieden ist. Aber das ist auch ein Ding, wo wir brauchen zu denken. Familie krijgt so. Hat mal ein Polit bei uns, die hat auch Troubles. Dann kommt der Mann und vertelt, warum das geht. Und seine Frau sagt, und horcht. Und er sagt, ich kann meine Frau bloß niemals zufriedenstellen. Ich hatte nie ein Haus gebaut. Ich sagte, nie eine Cousine, nie cabinets nemen. En die kleren weer niet goed. Nou rijden we die alle uit en zaten onder nemen. Ik kocht graag zo'n wasmachine ze willen hebben. En we die kleren niet even rein met de fridge. Dan moesten we dat nog tussen. Dat heb ik alle gedaan. En ik kocht er een ganz brandneuwe koor. Dat heb ik alle gedaan. En ik kon er niet tevreden En deze vrouw becheckt aan zijn vloer. Maar eenmaal vroeg ik de vrouw, wat zegt u? Ja, zegt ze, het is alle waar. En ik viel met hem aan. Nou, ik zet je hier. Ja, du zit hier. Weet je wie we aan gaan zijn? Du kaufst die vee weg, waar 1000 hectare land. En nu hebben we dat voor bechecken. En ik weer de gans heen. Hast nul te drak. Zegt hij vriendelijk te de vrouw. Du weet niet hoeveel geld dat je maken kan en dat. So, dat is een ding wat we beleven dan, ja. En ik leef wie als mannen, wie moeten dat kennis afleiden. Wie moeten mannen worden. Goed, ik wil nog gleich te beden met je toe. Hemelse Vader, ik dank je voor wat u ons zijn dat is op deze eeuw, dat we hier zo gelukkig, zo wertvoll, zo rijk
leven kan. Waar du ons zenen is en al deze natuurlijke dingen. Haar, wie zijn het niet weet, over haar. Ik bid om aanzicht. Dat we als mannen kunnen erkennen, wat van waar wie, dat wat u ons zenen is, verwalt te doen, zodat mensen worden die loven. Herr Jezus, zie met ons en leid ons in deze hinsicht en wijs ons, waar we hand te gaan hebben. Noem Jezus. Amen.